Yo mensen, welkom bij Die Games, ik ben Johan. Yo mensen van Die, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video hier op het kanaal. Vandaag ben ik samen met meneer Van Hekken, zoals u onder mij ziet. En vandaag gaan we eindelijk doen wat we al jarenlang willen doen. Reageren op Eurovisie Songfestival. Woe! Yes! Yo! Woe! Maar Johan. Dat ben ik. Ja, dat ben jij. Hoe gaan we dat doen? Nou, we gaan kijken naar de video van alle landen, alle 37 Eurovisie Songfestival landen die meedoen. En dan gaan we op papier even alvast een top 10 samenstellen. Die gaan we in de volgende video dan samen bespreken. En dan gaan we, Dant en ik, samen eruit gaan komen of wij een gezamenlijke nummer 1 hebben. En ik zei net ook al tegen Jorn, ik denk dat het moeilijker gaat lijken dan dat we denken. Ik denk dat we wel een hele verschillende top 10 zullen hebben. Ja, kijk, want we hebben, we moeten ook eerlijk zijn, we hebben deze video allebei toevallig vanmiddag ook al gezien. Ja, maar we hebben zeker. Gelukkig een heel kort geheugen, dus... Ja, wat is zo'n festival? Weet ik niet. Ik weet het niet. Brooklyn Lawrence deed toch mee dit jaar? Ja, en hij komt toch met het nummer Broccoli? Ja. En voor mij deed Laureen ook mee. Ja, precies. En Abba. Abba! Abba doet ook mee, ja. Ja. Met, Ja? Wat kan ik anders dan Waterloo verzinnen? Ja. Mamma Mia. Ja, precies. Met Mamma Mia deden ze mee. Nee, maar wij gaan kijken. We gaan gewoon even lekker rustig kijken naar de video's. Naar de landen die mee gaan doen. En ondertussen zie je ons een beetje opschrijven. Ja, en het is misschien ook wel leuk inderdaad dat we het... we zullen het ook gewoon bespreken. Maar we gaan het niet cijferen. We gaan het niet becijferen hier. Maar we kunnen wel onze mening geven. Dat is wel leuk. Precies. We gaan af en toe wel even onze mening geven over een nummer. Onze ongezouten mening, dat komt zeker goed. Dus we gaan maar lekker beginnen. En wat vinden jullie van de overlay? Oh ja, Albanië. Oh ja! Ik zei al meteen dat ik deze best goed vind. Alleen... Ja. Het gaat erom hoe dit live gaat zijn. Al is het flat, weet je wel? Ja. Ja, je moet er net van houden, hè? Het heeft wel wat, maar niet heel veel of zo. Helikopter! Helikopter! Nou, dit kan ook nog wel goed komen. Het is wel vrolijk. Welk land was dit eigenlijk? Ik heb geen idee. Litouwen of Armenië. Hè? Armenië. Ja, ze zullen best doorgaan, maar ik denk niet dat dit een top 10 gaat worden. Oh ja, deze. Ik vind deze videoclip gewoon verschrikkelijk. Ja, ook hoe ongemakkelijk die vent in de... Oh, nou ja, wat is het? Ja, zo, hè? Ja. Oh, nu komt hij, hoor. Hij gaat terug. Oh. En dit is hem gewoon... Australië is hem net niet. Ja, nee, ik zie dit niet ver komen, maar... Misschien heeft het dan een hele mooie betekenis, het volledige nummer. Ja. Kijk, dit is je... Dit zijn Jorn ook al echt je... klassieke... nummer gewoon veel te laat. Ja, jaren 10 IDM, ja. Maar dan 10 jaar later, zeg maar. Welk land was dit nou? Oostenrijk. Ja, het zou me niks verrassen. Ja, nou, ik vind het prima. Nee, ik zeg wel, het is niet bijzonder, maar het is wel lekker. Ja, precies. Let's go. Azerbeidzjan is dit. Ja, echt waar. Ja. Nou, ik zeg je, ik vind Azerbeidzjan best wel oké, maar ook weer... Het is een beetje monotoon of zo. Beetje goed gejankt, zeg maar. Nee, dit vind ik niks. Ja, dit is goed gejankt. Gewoon... Het klinkt goed, maar het is wel gejankt. Octaaf omlaag. Ja. Zo, je hebt opeens verstand van muziek? Ik heb wel eens een muziekles gedaan. België. Ja, die voel ik oprecht best goed. Deze vind ik echt goed, nu ik hem ook weer luister. En ik denk dat je hier ook echt een hele mooie show om trend kan zetten, wat ook belangrijk is tegenwoordig. Hey, dit, kijk zo met die microfoons, zo hier kan je echt een show van maken hoor. Ja. Nee, ik vind dit echt een goed nummer. Alleen, hier ook weer ligt eraan hoe die natuurlijk live gaat doen. Maar dat is met alles. Ik wou het zeggen. Ja, dit is ik vind hem niet slecht of zo, maar... Ja, maar ik vind hem ook hier weer... Ik vind hem te zacht, want hij... Weet je, die hele wilde bewegingen en er komt echt niks uit.
Nick van ja. Ik vind, ja. Dit is wel wat ik bij het Songfestival verwacht. Ik vind het wel een beetje... Ja. Dit anders dan weer niks. Beetje, beter simpel. Kijk, dit is gewoon prachtig. We hebben het over het nummer nu, hè? Hey, het nummer! Het ja, ik had het ook over het nummer. Het, Nee, ik vind hem te standaard of zo. Ja, maar dit hebben we ook besproken. Dit is, ja. Ik vind dit ook te standaard. Dit is elk jaar is er zo'n nummer. Dan denk ik van ja, het is leuk. Dan maar... moet er gewoon goed uitzien en kunnen zingen, zoals jij ook al zei. En dan kan je meedoen. En dan krijg je dit. Nou ja. Tsjechië is dit. Ik denk, omdat jij zei dit was valt onder Altrock, dacht ik. Weet niet zeker hoor, voor de mensen. Ja, vind ik een beetje belangrijk. Ja, ik denk dat dit toch best... Kan ermee door. Kan er wel mee door. Ik denk omdat er best wel wat matige nummers dit jaar zijn. Ja. Het is geen sterk. Denk ik best. Nee. Ik ook niet. Ik vind het ook allemaal gewoon nog. Allemaal heel rustig of zo. Hey, dit was ook maar absoluut net niet. Ja, het zou misschien door de voting wel hoog kunnen komen. Ik denk door de jury, maar niet door de fans. Ja. Maar volgens mij is dit jaar toch zo dat in de halve finale alleen nog maar de mensen kunnen stemmen. Dat de jury niet meetelt, dacht ik. Oh, dat. Ik heb dat niet meegekregen, joh. Dat zou wel heel veel veranderen. En volgens mij zijn dat nieuwe regels. Dit was Zwitserland, toch? Bijna Denemarken. Ah, Denemarken. Estonië. Ja, kijk. Ja, dit is gewoon. Dit is ultiem TikTok gewoon. De videoclip is veel verder dan het nummer, dat is het meer. Ja, dat wel. Het helpt wel, de videoclip. Het is alleen maar omdat hij met dat vuurwerk zo loopt dat ik het leuk vind eigenlijk, maar... Ja, het weer ben je zo'n gek type, hè? Mm-hmm. Beetje Joost Klein, maar dan een knock-off. Dit is een beetje... Ik heb Joost Klein op Shine gekocht. Ja, besteld op Wish. Ja, precies. Dit is Joost Klein van Wish.com. Ja, ja, dit was die vrouwelijke Gio. Oh ja. Met een zonnebankje. Ja. Welk land was dit? Georgië. Georgië. Oh. Oh, die vind ik echt helemaal niks. Flap the fire. Is het 2010 of zo nu? Of, Ja, 2008. Ja. Nou, hij heeft wel een goede stem. Zullen we het daarop houden? Ik zeg niks meer. En wat hij ook zingt, dat hij ook zeker moet doen. Run, run, run. Weg van het Songfestival. Moet wel zeggen, ik vind het niet een laatste plaats. Heel eerlijk, het zou me ook niet verbazen dat deze wel middenmoot wordt hoor. Dat hij gewoon beter doet dan wij verwachten. Ja. Het zou me niks verbazen, maar ik verwacht het niet. Maar hoe nu kan ik wel vaker horen. Het is dat ze er goed uitzien. Maar... Oh, daar heb ik er niet gezien. Nee, jij mag er niet naar kijken. Kijk, die man. Daar ben ik fan van. Maar je moet zeggen, joh. Dit is wel echt weer iets Grieks. Ja, gek hè, uit Griekenland. Oh, komt ze uit Griekenland? Ik vind daar ook wel een beetje lijken op hoe... Hoe heet ze nou? Dat, Camilla Cabello? Was bij... Ja, ook wel een beetje, ja. Maar die andere meid die jij genoemd dan. Nee, niet op Olivia Rodrigo. Maar nee? Berja, die kat niet zo goed. IJsland, Ja. Als je zelf er een Adele van Wish hebt. Ja, het is Adele van Wish. Zo lijkt ze wel. Zo zingt ze niet. Ze zingt heel andere nummers hoor. Maar kijk hoe ze eruit ziet. Ik vind het wel een beetje een Adele mop. Dit was, de ergste denk... nachtmerrie. Het zou me niet verbazen dat dit best hoog komt weer. Dat het ook weer anders is. Ik hoop laatste.
Ja, het enige wat ik leuk vind zijn die beesten, ja, behalve dat. Dat ik vind één jongen. En dat is echt zo'n nachtmerrie ding. Waar hebben ze die vandaan? Nou, niet van Wish, denk ik. Misschien van... Maar... Ja, we mogen er natuurlijk niet heel veel over zeggen, maar we baseren het gewoon puur op de vibe van het nummer natuurlijk. Want ik weet dat er wel controversie over was. En ze hebben wel met nummers waar ze in moeten schreeuwen. En je moet ook niet naar het land gaan, hoor. Dan schreeuwen ze ook alleen maar tegen. Kijk, daar is ze! En dat is Olivia. Ik denk dat dit wel een goed nummer wordt. Ah, dit zie ik toch wel wat ergens komen. Italië heeft altijd wel top 10. Bijna altijd wel. Ja, dit is toch mooi? En dit klinkt best goed. Alleen ja, ze heeft haar als een boom, maar... Misschien werd ze net wakker, weet je niet, hè? Nou ja, daarom. Oh ja, dat waren allemaal met die... Ja. Maar wat zou hij ook zeggen? Ik wil een videoclip waarin ik alleen maar kale mannen heb... en waarin ik vlieg voor een seconde. En daar dan op een berg lig. alsof ik dood ben! Ja. En iedereen zit daar, oh wat een geweldig idee. En daarna wil ik grind vasthouden. Ja, want ik hou van grind. Grind. Oeh, hij heeft grind op, denk ik. Hey, dit is wel leuk, dit dansje kan ik ook wel. Als hij dit gaat doen, dan vind ik de performance echt verschrikkelijk. Lockdown. Ik wil door dit nummer in lockdown. Zal ik het zeggen, het is catchy. Dit stukje. Je onthoudt het wel. Maar voor de rest is het alsof het is antidepressief van die op heeft. Luxemburg. Ik... Nu ik hem weer luister, ik vind hem goed. Hij wordt wel steeds beter. Ja. En ze wordt eerst in 30 jaar of zo dat ze weer meedoen, toch? Ja, en ik vind... Ja, ja, voor mij 20, maar... Ja. Lekker nummer. Ja, zeker. Malta. Deze en ik ben dus helemaal niet meer. Dat was goed, zo slecht was die. Er zijn zoveel standaard nummers, vind ik. Het te overdreven standaard is deze, zou ik het zo omschrijven. Maar dat is dit. Ja. Ja, Moldavië. Ja. Nou, dit is wel een lekker stukje. De krokodil. Weet je? Ja. Het is een beetje het recreatieteam op een horrorcamping. Dit vind ik het mooist. Vrouw je dat vanmiddag bij mij thuis deed, dat stukje. Ja, daar wat moeten we... Ja. Moeten we hier meer over zeggen? Europa, Jozef, ook wij wat charisma hiervoor, hè? Ja. En kijk, we hebben natuurlijk wel bias dat we uit Nederland komen. Ja, we zijn... Maar ja. Dit is wel ook echt wat je denkt aan Nederlandse muziek. Ja. Naast de draaiorgel. Ja, Noorwegen. Het is wel... Het ene is dat ik haar niet hoor zingen nu echt. Het is te veel muziek. Want het is maar natuurlijk een klein stukje van het nummer. Het kan zijn dat de rest wel... En dat is natuurlijk wel met deze beoordeling wat we nu doen, hè. We horen natuurlijk niet het hele nummer. Ja, het zijn echt... Oh ja, dit was die gekke... Ja, ik heb ook wel een beetje Voldemort vibes een beetje. Maar... Ah. Ja, het is ook oké, maar...
Ik vind ze niet keigoed of zo. Nou, het klinkt goed, zou ik het daarop zeggen. Maar dat heb ik met meer. Ik heb heel veel geluid, denk ik, ja, oké. Okay. Maar het is niet dat ik denk van, oh, dit is. Ik krijg ook een beetje creepy vibes ervan of zo. Ja, want ze staat je dit aan. Ja. Oh ja, deze. Ja. Yeah. Bij Portugal is het gewoon net niet. Ja, ook weer dit, hè? Beetje heel... Ja. Dus we blijven op één volume, op één toon zitten. Dit stuk. Ja, het is natuurlijk ook wel een soort cultuurstuk muziek wat wij niet hebben, hè? Nee. En misschien is het ook wel een heel serieus nummer. Dat... Ja, kan ook. Ik vind San Marino leuk! Het is gewoon omdat we denken in het konijnenpark dat Serrat zit, daarom geef ik hem nog wel 10 punten. Het moet hem wel zijn, jongen. Ja, ik wil geen haat naar Serrat doen, maar ik vind het wel misschien wel beter dan Serrat. Oh, nou moet je bek dicht. Ja, ik moet eerlijk zijn. Serrat heeft veel checkjes gehad. I didn't know. Ja, ik denk dat Servië ook wel. Vind ik toch een Loreen knock-off of zo met hoe ze doet. Ja, maar ik vind het beter dan het merendeel dat ik gehoord heb. Want ik vind haar stem gewoon fijn. Ik weet niet waarom. Oh, vind ik niet. Nee? Mm. Niet slecht hoor, ik doe het zeker niet beter. Nee. Welke was dit? Slovenië. Hoe gaat het met jouw lijst? Ik heb nog helemaal geen lijst. Ik schrijf gewoon bij elke wat op wat ik erover denk. Maar ik denk dat ik een top 3 wel haal. Ja, zeg ik inderdaad vind ik... Ik heb ook niet heel veel waarvan ik echt nou... enthousiast voor of zo. Spanje is echt die gekke moeders die een avondje samen wijntje op hebben en denken een nummertje te maken. Zou het ook een Facebook vrouw zijn? Ja, dat zijn gewoon Facebook moeders. Facebookmoeders die een avondje los mochten. Ja. Zullen een rollator bij de voordeur staan? Vast. Ik denk dat deze ook nog wel weer hoog gaan komen, want zij zijn dus heel populair onder de jongeren. Echt waar? Ja, ze zijn op TikTok volgens mij viral gegaan. Waar waren ze nou van? Zweden, ja. De Zweden komt altijd wel hoog. Of wel een beetje op Justin Al. Justin Timberlake lijken. Ja. Moet zeggen, van de nummers vind ik het wel een van de betere dan als je kijkt naar die stijl. Ah, ik hoor hem nu, want we hebben natuurlijk de eerste keer een beetje goed over gesproken, maar ik luister nu. Hij is best goed. Welk land was dit? Zwitserland. Oekraïne. Ja, mijn favorieten. Jouw favorietje. Maar die waren live wat beter, hè? Nou, zoals ik jou al gezegd heb, ik was hier echt van geschrokken hoe anders dit klinkt op Spotify. Ja. Weet jij ook nog hoe dat zat met Mammoet van Italië? Een paar jaar terug. Mm-hmm. Vond ik ook heel bijzonder. Ja. Op Spotify klonk dat in mijn mening veel beter dan live. Echt veel beter. Klopt. Dat... Nee, en dit ook. Precies. En hier had jij nog wat over, hè? Ja, het is wel, hij kan zingen, maar hij stelt me toch teleur als je kijkt wat hij heeft gedaan toen met Years and Years met King en zo, weet je wel? Ja, want we hebben daar inderdaad ook nog Years and Years geluisterd. Maar ik ga toch weer zeggen, nu ik hem weer luister... Ja, ik denk wel mijn top 10 haalt wel, dat wel. Ik denk het ook. En ik denk wat ik al zei, ik denk dat hij een hele gave performance gaat neerzetten als ik dit al zie. Ik denk echt waar dat je zo'n draaischijf gaat krijgen waarop je dit gewoon gaat doen. Denk ik ook. Nou, dat waren alle nummers. Wauw. Ja. Maar hoe vat jij het samen, Jorn? Dit Songfestival. Wat verwacht je? We hebben natuurlijk niet alle nummers helemaal geluisterd, maar kleine stukjes. Maar wat verwacht je? Ik hoop dat de andere stukken beter gaan worden.
Ja, dit jaar stelt me toch een beetje teleur. Als ik ook kijk wat voor notities ik heb. Kijk, het is niet heel, ik heb een heel blad vol. Maar ik vind het een matig jaar dit jaar. Ja, dat Ja, wat moet ik, wat, ja. Ik zei dat Ja, moet wat ik ik eerlijk nu ook zijn. gehoord heb, want het zijn echt een paar seconden van een heel nummer natuurlijk. Maar ik krijg wel een beetje de catch ervan. Ja. Maar het is, ik vind het inderdaad, heel veel hebben een beetje, vind ik, van dat hele standaardachtig. En dat, wat wij ook zeggen, Ja. tenminste jij en ik vinden het Songfestival, dat is echt iets, weet je wel. Iets Daar kan je geks. lekker extreem zijn, daar kan je En ook gek doen, heel dat mag wij, ook. tenminste, dat valt me nu opeens op. Ik denk maar twee of drie nummers hebben gehoord waar je echt de lokale muziek in hoort. Zoals Griekenland hoor je echt dat het Griekenland is. En Ja. zoals Cyprus hoor je dat niet iets typisch uit Cyprus hoor je gewoon een EDM-nummer uit 2012. Ja, maar dat is inderdaad heel veel van je, wat ja. Ja. Je standaard pop en ja. Maar ik moet wel zeggen, er zitten wel een paar goede bij. Precies. Maar mensen, dat was dus dan de reactie van de alle nummers van de 37 nummers van het Eurovisie Songfestival. Wij gaan de top 10 proberen en anders een top 5 samen te stellen. We gaan even kijken hoe ver we komen. En dan zien we jullie terug bij de volgende video van het Eurovisie Songfestival. Tot dan. Laters. Laters.